Wat is de energie voor komende week? Deze week. Wat kan je verwachten? Wat komt er op je pad? Waar kan je je op voorbereiden? Geestelijk. Wat komt er op het pad deze week? We hebben de 3 van bekers. De koningin van bekers. De geliefde. De 5 van bekers. De 9 van wanden. En de schildknaap van wanden met algehele energie, de 7 van bekers. Deze week heb ik het idee dat er wat keuzes te wachten staan voor ons, die wel lastig zijn. We kunnen niet alles kiezen, we kunnen niet alles doen. We zullen echt wel een keuze moeten maken. Oké, waar ga ik mijn energie en tijd in verdelen? En ik denk wel dat er een mogelijkheid is dat we dingen missen. Of dat we nogmaals een beetje spijt hebben van de keuzes die we gaan maken. Ik zie heel veel emotionele energie, vooral de keuze maken op vriendschappen, connecties en mensen dichtbij.